Wij zijn hier in Kolm, want in Kolm daar gebeurt het weer. Wat gebeurt er? Nou, ze willen een poging doen om in het Guinness Book of Records te komen. En weer mij? Mijn ballon. Ik ben wel heel benieuwd hoe ze dat in Kolm oppakken kunnen. We zullen eens even een rondje Kolm doen. We zijn nog niet begonnen wat in feite, ja, weet je net weten van hoe het in feite uitpakken zal. Het is voor u echt een experiment om dit te doen. Ja, en het gaat dan om 250.000 ballonnen op 24 kilometer. Is Kolm zo groot in die 24 kilometer? Nou, we hebben miljoenen bij elkaar zitten om dit uit te rekenen. En dat is via internet afstandmetingen doen. Nou, als we alle stritten van Kolm pakken, dan heen we wel meer dan 40 kilometer gewoon. En dat is echt volle van goeie. En hij moet een beetje goed inschat, of kom je hem toch voorbij dan denken van god, daar hebben we eigenlijk niet eens rekening mee houden dat dat gebeuren zou? Nou, we hebben wel overal rekening mee houden, dat valt wordt daar. Maar ja, mensen komen nou een beetje in de kniepen, wil ik net zeggen, maar het uur nadert, hè, dat moet dadelijk al hier ophangen worden. En dan vrezen ze erover van, hebben we wel genoeg ballonnen, hebben we wel genoeg touw en dat soort dingen. Ja, daar heb je nog mee te krijgen. Al die 250.000 ballonnen moeten door de hand. Nou, dat ben een hele grote ballon, ja. Dat zie ik die zeggen. Dat shirt, dat tongen ze maar eens hoeveel ballonnen had je in Kolm heen. Je glunder je toch nog wel een beetje, dus het mag toch wel heel goed komen. Nou, het wordt gewoon een groot feest. Daar zit ik net doorheen. Maar ja, het dorp moet het doen. We kunnen van alles organiseren, maar het dorp zal het doen moeten. En het dorp doet het, ja. Komt helemaal goed. Nou, we staan hier dus op een van de locaties en zou je wel zien kennen, daar hing je al een hele prutte ballon. Naast me gaat Gerard staan. Gerard, wat is die rustig? Ja, dat is een goed teken. Dat is een teken dat we de ballon clear hebben, ik maar zeggen. Ze zit op de stroom waar we ze op houden. En dat betekent dat we eigenlijk een dij voorop rennen. En ja, tongen ze het spul op gewoon. De tweede locatie, en hier is het wel rustig, maar als we eens heen zeggen, een kleurig festijn van ballonnen. En we gaan correct alleen het ziekje west, want de ballon win op. Ja, hoe kan dat nou? 250.000 ballonnen moet erop blaast worden en ze bin op. Betekent dat, Minke, dat ze alle jaar al opblaast binnen? Nou, ze ben wel al jaar opblaast, maar er ben ik wel een groot aantal knapt. We gaan een vergadering gewoon in de feesttent met alle rayonhoven. En er zijn nog wel weken die gaan nog wel ballonnen nodig. En Sjaco, dat is de grote man die dit organiseerd had voor de APK. Die had zijn, ik moet van jullie nog weten wat er nodig is, want dan riet er vannacht nog naar Enschede daar om ballon. Nou zeg ik hier, nou haast al wel kilometers. Hoe zul je hem dat eigenlijk aan ze vervoeren? Dat wordt nog een uitdaging. Het hangt ook een beetje van de buurt af. Sommige buurten hadden redelijk in de omgeving, dat ze die in de garages ophangen en dat soort zaken. Wij hadden verkozen omdat wij redelijk op tijd begonnen binnen om het al hier in de score te doen. Dat is wel zin, dat zijn behoorlijke stukken. En voor ons betekent dat we waarschijnlijk tongetje mannen, om een uur is 8, maar je mondes tolven het spul vervoeren je naar de buurt zelf en dan ophingen je. En ik denk dat we daar wel de dag werk voor hebben. In principe ben wij klaar. Wij maken al 1000 ballonnen in onze rayon. We hebben nou 100 streng te hangen van 10 meter. Daar hebben we al die 100 ballonnen op. We hebben nog 1250, daar hebben we een tritje aan die hangen we er weer tussen als nood van dat er gewoon knappen. Dan is er nog één op de buurt die had 400 thuis te hangen. En we hadden daar nog een achter, zit nog een heel kerpel van 400. Dus wij zijn er. Wij gaan morgen een snipperdag tussen haakjes. Maar we zijn wel bereid om orenmensen te helpen morgen. Ik denk dat we het hier ongeveer, ik geloof dat we 1600 meter moesten. Dus het zal 16.000 wijzen plus nou, misschien een stuk of 1000 die kapot gaan binnen. Dus zo'n 10.000 zoiets. Kies nog wel een ballonsje? Nou, jawel. Ja, ik ken wel. Dan haak je Fadi. Die blazen we even ook. Ja, dat mag. Ja, jammer. De knoop erin. Maar dat ben ik niet meer zo. Dan gaan we erin. Ik dan heel mooi van mezelf. Ja, in elk gebouw, in elke lood, daar hing je ballon. Het is gewoon net leon. Meters en meters en meters. Maar nu hadden wij onderwijs dat ze ook in wenkamers lezen. Wenkamers, die zullen toch zeggen, nou joen, hele jonge ballonnen gewoon. We gaan even lekker op de bank zitten, televisie aan, voetjes op tafel. Maar dat kun je hier helaas joen even net.
Het is toch net leeuw. Ik ben inmiddels helemaal de tel kwijt. Want ook hier in de voetbalkantine in Kolm hing het gewoon helemaal groot vol. En ik heb maar één conclusie. Ze ben hier in Kolm helemaal gek worden. En dat van Ballon.